Op 8 februari vond het jaarlijkse Ouwieverbal plaats. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Het Ouwieverbal, de 24e keer 2018 in Valkenwerk is op het Walramplein geopend. Diverse artiesten zorgden voor een heerlijke stemming op het Walramplein. Maar ook in de grote straat zorgde de DJ ervoor dat de lui het niet koud kregen.